tweedejaars consumptie aan het rooien. Dit is van het hele gele materiaal. En dan heb ik maar 2 planten pootgoed en maar 2 planten consumptie verstaan. Dus eentje per rij. Dus vandaar dat ik ze maar even met de hand uitsteek. Om vermenging te voorkomen. Het spul geeft in het algemeen hoog tal. Vorm is nog niet af. Ik heb vorig jaar flink wat aangehouden. Om echt een mooie gele eruit te kunnen halen. En goed te kunnen selecteren. Opbrengst zit er in ieder geval onder. En flink geel zijn ze ook. Ik heb hier een ruwe scheiding gemaakt in de potes. De slechte weggegooid. Nu hou ik de consumptie aan. En dan van de winter ga ik binnen verder bekijken hoe ik hiermee verder ga. Deze vorm is niet goed. Dat is waarschijnlijk met pootgoedrooien nog niet zo goed zichtbaar geweest. Allemaal een beetje middenmaat tot fijn. Er zit allemaal een bochtje in. Het zal moeilijk worden. Hoogtal. Erg fijn. Het raapt nu makkelijk omdat de grond zo droog is. Maar we moeten er niet aan denken als de grond nat is om deze op te moeten rapen. Nu ze een beetje meer rijper zijn, komt die kleur er ook een beetje beter op. Deze is wel mooi geel, maar niet extreem. Ik ben maar begonnen met de consumptie rooien. Past me nu wel. Er zit er nog wel wat bij die nog wel wat groen zijn. Maar het moet maar klaar wezen. Ook al zijn ze groen, ze moeten een beetje op tijd knollen zetten en opbrengst geven. Waar ik hiermee bezig ben,
Dat is materiaal uit het zaad van Bio-Impuls. Mooi spul. Mooi bakje aardappels van 4 planten. Nou ja, deze had nog wel even gekund. Maar of die ze dan wel dik krijgt, is wel heel erg de vraag. Met zoveel tal. Het is allemaal een beetje rommelig deze. Vorm is niet goed. Maar dat zoek ik van de winter wel uit. Met het pootgoed erbij. De gegevens over de Phytophthora. Valt me hier nog 1 ronde knol op. Ik denk dat die daarbij hoort. Dan heb ik hier een bakje met mooie dikke aardappelen. En die had ik met pootgoedrooien weggegooid. Dan denk ik, hoe is dat nou mogelijk? Maar als je dan goed kijkt, die vormen zijn niet goed. Diepe ogen, wallig. Maar nog belangrijker, het waren een beetje rare planten, allemaal van die eenpitters. Er zit maar 1 stengel op zo'n mooie poter. Dus die gaat toch gewoon weg. Ook Bio-Impuls. Prachtig. Prachtig zakje aardappels van 4 planten. Bedankt Christel en Ronald voor het geleverde zaad van Bio-Impuls. Ik zal er een ras uit halen. Dit is een vroege, want het loof is al afgestorven. En vroeger geven we gemiddeld minder opbrengst, omdat ze minder groeidagen hebben. Maar dan is het wel mooi als er een keer eentje tussen zit, met zulke dikke aardappelen. Want vroeg loop je ook minder risico op ziek worden. En in landen waar er beregend moet worden, dan heb je dus minder kosten aan beregenen en sneller aan oogst. Dus minder risico, minder kosten. Dit is een kruising voor de chips. Chips moet hoogdroge stofgehalte hebben, omdat er met bakken heel veel water verdampt moet worden. Dus het rendement ligt hoger als de droge stofgehalte hoog is. En ze willen ze liefst rond hebben.
vanwege het snijproces. Nou is het een beetje vreemd. Eigenlijk moet ze anders gaan snijden. Want als ik nou een lange aardappel bijpak, zoals deze, dan zou je veel meer mooie chips, plakjes van kunnen snijden als van zo'n ronde. Zo'n ronde ga je meteen al verkorten. Daar krijg je kleinere schijfjes van. Maar het is een kwestie van techniek. Dan moeten ze maar eens wat op bedenken. Dan kunnen ze ook lange aardappelchips van bakken. Van snijden, laat ik het zo zeggen. Jullie snappen natuurlijk wel dat ik er wel een beetje het mooiere spul laat zien. Moet mezelf tenminste ook een beetje promoten. Maar deze had ook veel te weinig stengels. Omdat het dan tal zo hoog is van het jaar, dan komt er toch nog weer een mooi bakje aardappels af. Hier had ik een plusje bij gezet in het boek, het pootgoedrooien. Dus ik hoop dat het nou ook weer een plusje wordt. Nou, je ziet wel, nog steeds een plusje waard. Ogen zitten wel wat dieper. Mooie bak aardappels van 4 planten. Ja, ook dit zit ertussen. Had ik tijdens het pootgoedrooien al een streep doorgezet. Maar ik moet hem natuurlijk wel opruimen nu. Dus meteen de voerzak in. Nu heb ik er hier eentje. Die heb ik als pootgoed aangehouden. En nu met consumptierooien lijkt die vorm helemaal op niks. Dan kan ik hem natuurlijk nu weggooien. Maar ik neem hem toch even mee. En dan straks ga ik dat pootgoed vergelijken met de consumptie. En ga ik kijken of ik er nog wat van heb kunnen leren. Dat ik hem als pootgoed ook weg had kunnen gooien. Nu heb ik een paar jaar terug een paar kruisingen gemaakt met een zetmeelaardappel, met een saprodie. Maar oh, wat is dat spul laat. En wild. En de blauwgevoeligheid, dat viel ook niet mee. Maar dat heb ik gedaan om die AM pallida resistentie wat in te dikken. Of ik daar wat aan heb, dat weet ik nog niet hoor. Het gaat me dan een beetje aan aardappels die geschikt zijn voor de chips. Nu heb ik al wat gebakken van dat spul. Maar die kwaliteit, dat viel ook nog niet helemaal mee.
Het heeft in ieder geval wel groeikracht en opbrengst. Hier nog eentje, die is nog later. Maar er zitten wel aardappels onder. Ik wilde er ook nog mooi af. Zal ik nog wel een keer moeten terugkruisen. Mooi nest aardappels. Bedankt voor het kijken.